Een bijzondere dag joh, voor de Ljouwter rugbyclub Grutte Pier. Het gaat gebeuren. En hierbij... Net al in de gis haar nieuwe clubgebouw Jippenum. Joet is het een eeuwlien dat de sport voor het eerst spelen waard in Nederland. Nou, in Friesland is dat vooral gekomen door middel van de Eerste Wereldoorlog. In Groningen waren ongeveer 1500 Royal Navy men geïnterneerd. En die speelden graag rugby voor het tijdverdrijf. En onder andere LAC Frisia in Leeuwarden, die stelde het veld ter beschikking. De rugbyhistorie wordt tentoongesteld in het nieuwe onderkomen van Grutte Pier. Er is speciaal omdenken voor de allereerste officiële wedstrijd in Nederland. Die wordt spelen op 16 april 1916 op een veld in Ljout. Maar Ljouters die in een net mee. Dat was een wedstrijd tussen Engelse en Schotse geïnterneerden. En tussen die spelers zaten ook ex-internationals van beide landen. En die hebben daar een wedstrijd gespeeld waarbij Engeland met 19-7 won. 100 jaar later wordt er nog altijd fanatiek rugby spelen op de Ljoutervelden. Sterker nog, de sport zit in de lift. We zijn dit jaar alleen al gegroeid van 80 naar 140 leden. Per week komt er nog 1 of 2 nieuwe inschrijvingen binnen. En dat is een grote vooruitgang voor de rugbysport. De groei had alles te krijgen met het WK van 2015. Dat een soort omdenken van wie op de landelijke televisie. Maar er is ook nog een andere reden. Tot 5 jaar geleden hadden wij geen jeugd. En toen hebben we gezegd van we moeten jeugd hebben, want dat is de toekomst. We moeten opvolging hebben voor ons eerste team. En daar hebben we op ingezet. En nu is het zo, je ziet wat er hier rondloopt met piershirtjes. En we hebben nu heel veel jeugd en dat aantal zal alleen maar groeien.